Straks gaan we het hebben over het WK voetbal in Qatar. Maar eerst nog even de kijkersvragen. We hebben er weer een aantal binnengekregen en we gaan de origineelste behandelen. De eerste kijkersvraag is van Mart Smeets uit Haarlem. Die had een vraag voor ons. Laten we even kijken. Gisteren waren we in Cholet. En wie is burgemeester van Cholet? Dat is de zwager van Preud'homme, de baas van de ASO. Maar dat is gewoon toeval, toch? Of niet? Ja, goede vraag, Mart. We hebben dit even uitgezocht en het is inderdaad puur toeval. Die burgemeester van Cholet ontmoette zijn vrouw namelijk op het vliegveld van Nairobi toen hij moest wachten op een vertraagde vlucht. Dus was die vlucht op tijd geweest, Mart, hadden ze elkaar nooit ontmoet. Zuiver, toeval dus. De volgende vraag die is van Mart Smeets uit Haarlem. Oh, leuk. Overkomt u dat ook wel eens, dat je gaat vergelijken? Dan neem je je eigen verjaardag en dan ga je kijken, god, die is ook jarig dan. Ja, allereerst dank voor je vraag, Mart. Het is een interessant gegeven inderdaad. Zelf heb ik bijvoorbeeld dezelfde verjaardag als prins Charles. Oh, grappig. Ik ben op dezelfde dag jarig als koningin Maxima. Ja. Oh, grappig. De volgende vraag is van Mart Smeets uit Haarlem. Ik zou zeggen, Mart, kom er maar in. Kunnen die gedachten van dat het Pinksteren is en dat we bijvoorbeeld te maken hebben met opvliegende duiven en de bladeren van pompoenrozen en het klaroengeschal, kunnen we zeggen dat dat vandaag zo was? Ja, Mart, deze vraag krijgen we natuurlijk vaker. Maar je had ook gewoon even kunnen kijken naar onze website. Daar staan de meest gestelde vragen. Doen jullie zelf aan sport? Hoe kan ik een opname bijwonen? En kunnen die gedachten van dat het Pinksteren is en dat we bijvoorbeeld te maken hebben met opvliegende duiven en de bladeren van pompoenrozen en het klaroengeschal, kunnen we zeggen dat dat vandaag zo was? Staat er gewoon bij, dus voortaan misschien eerst even daar kijken. Dank dat je dit filmpje hebt gekeken. Nu zouden we normaal vragen of je abonnee wil worden van ons YouTube-kanaal, maar volgens mij kun je heel goed zelf inschatten of je dat wil. Wel zouden we het ontzettend leuk vinden. Ja.